Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben vandaag jullie gastheer. Voordat we beginnen wil ik graag de team van Pika Pika bedanken natuurlijk, want door hun is dit mogelijk. Ik wil ook graag de donateurs bedanken voor hun donaties, want ik heb een aantal dingen gekregen de afgelopen week. Eén daarvan is een mooie draagbare lamp, zodat jullie mij beter kunnen zien. Heel erg bedankt daarvoor. Farida, welkom. Ik zie jullie. Ik zie hier Chaya, welkom. We gaan vandaag, Bonocci, ja. We gaan vandaag een leuke dag hebben, want ik ga een aantal leuke dingen uitleggen. Als jullie vragen hebben natuurlijk, alsjeblieft in de show vragen. Want wat ik heel vaak krijg is dat mensen achteraf na de show mij bellen of een bericht sturen om vragen te stellen. Dus de show is bedoeld om jullie vragen hier te stellen. En het idee is zodat andere mensen ook kunnen leren van jullie vragen. Oké? Dus ik ben heel blij dat jullie er zijn weer. We hebben altijd een groep die bij ons bijna elke week zie ik ze langskomen. Dus dat is echt heel goed. Volgens mij, we gaan dieper en dieper in het occulte en mysticisme. Het is eigenlijk heel interessant allemaal. Dus ik raad iedereen aan om vanaf het begin te beginnen. Degene die nog geen een van mijn materialen nog, degene die mij nog niet kennen, raad ik aan om vanaf aflevering 1 te starten. Ik raad ze ook aan om op mijn website het een en ander te gaan luisteren. Daar heb ik bijna elke week een nieuwe podcast. En dan kunnen jullie ook heel veel van leren. Laten we gaan starten. Laat me even kijken. Even sheets erbij pakken. Oké, mijn werk, voor degenen die het nog niet weten, mijn werk is thegreatworkexperience.com, https://thegreatworkexperience.com. Daar krijg je dan mijn podcast. Ik heb een aantal artikelen, media. Eigenlijk alle afleveringen van Eigen Pad zitten ook onder media. Maar zitten ook op de website van pikapika.com. Ik heb ook een RSS-feed, noemen ze dat. Dat is een soort van link. Die zet je dan in jouw podcastprogramma. Wanneer ik een nieuwe podcast lanceert, dan krijg je meteen een alert daarvan. Mijn website natuurlijk is dat ook deel ervan, van mijn werk. En ik heb het boek Anarchos. Voor degenen die niet begrijpen, Anarchos is in het Nederlands, Engels en Spaans te verkrijgen. Het gaat over vrijheid. Het heeft te maken over vrijheid. En je kan ook op mijn website mij helpen met donaties. Als dat alles wat je dan kan doneren is welkom. Alles wat ik krijg is specifiek voor jullie mensen. Voor dit soort programma's, voor dit soort dingen. Ik ga die gebruiken voor... op dit moment doe ik het op mijn eigen... ik financier alles. Maar het is eigenlijk specifiek voor het eigen pad en de Great Work Experience. Alles wat ik krijg. Voordat we beginnen is altijd iets dat ik zeg. Bij al mijn presentaties. Niks is nieuws onder de zon. Alles wat ik ga vertellen, die was er al. Is vandaag zo en morgen zal het ook zo zijn. En dat betekent ook dat de waarheid absoluut is. Het was gisteren zo, vandaag is het zo en morgen is het weer zo. Oké? We gaan vandaag hebben over harmonie, mensen. Harmonie. Hoe we dat
uiteindelijk moeten gaan begrijpen in ons leven en hoe we dat zeg maar ten opzichte van de externe wereld, hoe we daarbij moeten gedragen. Want daar gaat het eigenlijk allemaal om. In mijn presentatie, en ik moet dit altijd zeggen, want het zijn een aantal mensen die nieuw zijn, die dit programma zien. Voor degenen die elke week komen, dit is natuurlijk bekend. Het is een bekend verhaal. Maar ik moet het nog steeds elke week eventueel herhalen. Omdat er zijn mensen die mij voor het eerst zien vandaag. Dus voor diegene wil ik zeggen dat mijn presentatiestijl kan wat strijdlustig zijn soms. Maar de vraag is, verandert dat de essentie van de boodschap? Ja? Want de waarheid in principe, door zijn aard, is voortdurend in oorlog met bedrog en leugens. Dus kijk er doorheen. Dat zeg ik altijd. Kijk naar de boodschap. En laten we niet, te veel hangen op dit soort kleine dingetjes. We gaan niet hebben over grammatica en spelling. Dit is iets dat ik het altijd moet. Ik ben een Antilliaan. Dus het kan zijn, ik heb heel lang in Nederland gewoond. Het kan zijn dat een T of een D misschien verkeerd. Hoop ik niet. Ik let heel erg goed op. Maar als je dat ziet, ga daar niet zitten zeuren en zeiken. Want daar gaat het programma niet over. Luister naar de boodschap. Shaya zegt, ik ben er elke week. Dat klopt. En ik ben er heel blij ermee. Want dat is de enige manier dat je dan zeg maar de totaliteit van het verhaal kan hebben. En ook dus de beste manier is om te leren. En het doet mijn hart goed, zeg ik altijd. En voor de mensen die zeggen dat de wereld goed is zo en er is niks meer aan te doen. Dan zeg ik van, nou, dan zit je op de verkeerde plek. Zou ik zeggen, ga maar lekker Netflix kijken of zo. Doe iets anders met je leven. Want voor degenen die hier zijn, die zijn wel bewust van dat het feit dat het niet helemaal kosher is allemaal hier op onze aardbol. Oké? En dat er iets moet veranderen. En dat die mensen zijn ook tenminste bewust dat ze dan, al is het maar een kleine bijdrage, maar dat ze dat een bijdrage willen leveren aan die verandering. Oké? Daarom zijn we hier, mensen. Daarom doe ik dit ook. Want heel vaak zeggen mensen tegen mij, Alpha, hoe gaat het, Alpha? Oké. Even kijken. Heel leuk, mensen. Ik vind het heel leuk, Alf. Ik heb begrepen dat je heel enthousiast bent ook voor het programma. Dat doet mijn hart goed, hoor. Ik ben echt heel blij. Ja. Geweldig, hoor. Wat ik wil zeggen is, omdat wat we gaan bespreken heeft ook sowieso een persoonlijk karakter, mensen. Je moet er iets wel mee willen doen. Dus daarom probeer ik het ook zo makkelijk mogelijk te maken voor iedereen. Begrijp wel dat het occultisme is een lichaam van kennis die heel diep gaat en ook eigenlijk heel breed is. Dus, maar in het bijzonder praten we over de ontwikkeling van de mensen zelf. Dus jij als persoon, maar ook de evolutie van de mens als collectief. Dat is ook heel belangrijk in heel belangrijke onderwerpen in het hele, laten we zeggen, literatuur van het occultisme. Dus eerste is wat je moet beseffen is van er moet iets veranderen. En ik ben bereid om bij mezelf te starten, want daar gaat het om. En heel veel mensen vragen me, waar moet ik dan starten? Want het zit allemaal, ik ben alleen. Nou, geloof me, ik heb hetzelfde gevoel. Ja? Maar het begint eigenlijk bij jezelf. En de logica is, naarmate je dan zeg maar aan jezelf werkt, draag je automatisch bij het collectieve. Daar gaat het eigenlijk om. Ja? Is Anna. Oké, Anna. Nou, welkom. Nou, je hoeft niet incognito te zijn, hoor, maar het is wel lief dat je dat hebt vermeld. De vraag dat ik stel aan iedereen en vooral de nieuwelingen,
De vraag is namelijk dit. Probeer je het juiste te doen? Accepteer je het juiste antwoord, de veranderingen en of acties wanneer ze zich voordoen? Want daar gaat het om. Ik wil dat wij een houding hebben, een open geest hebben, een houding hebben van ik wil zelf ook het juiste doen. Daar gaat het eigenlijk om. En dat is de juiste houding. Ik zeg altijd, kwantiteit is mij niet, daar gaat het bij mij niet over eigenlijk. Ik wil eigenlijk meer kwaliteit. We gaan werken aan een kwalitatief persoon. Ik ben zelf gastdocent bij verschillende scholen. En ik leer studenten ook heel vaak om aan hun persoonlijkheid te werken. Ja, om karakter te bouwen. Want daar gaat het om. Ja, laat je ja zijn en laat je nee zijn. Dus daar focus ik me over. En daar wil ik ook mijn best doen om de mensen het meeste te geven voor in zo'n kort mogelijke tijd. Want ik weet dat iedereen druk is. Dus vandaar 1 uur alleen maar. Je zal zien op mijn podcast is het zelfs 20 minuten podcast. Dus het is echt letterlijk erin en downloaden van volwaardige informaties en dan ben je klaar. Ik weet dat heel veel mensen boos zullen worden. Misschien niet nu. Jullie zijn elke week hier. Dus ik denk dat jullie al een beetje aan het wennen zijn met mijn stijl. Maar er zijn wel mensen die dit voor het eerst zien. En die zullen dan boos worden. Want ik zal dingen zeggen dat tegen hun, laten we het even zo zeggen, hun geloofssysteem ingaan. Heel vaak hebben mensen hun geloofssystemen. Dat creëert hun wereld. Dus op het moment dat ik dingen ga zeggen dat hun geloofssysteem vrijwel tegenovergestelde staat van hun geloofssysteem, dan zullen deze mensen altijd een soort van houding nemen van verdediging. Dat begrijp ik. Ja? Maar wat ik zeg altijd, dit is een karakter van kleine kinderen. Dit doet bijvoorbeeld mijn jongste kindjes. Oké? Ze zetten hun oren zo. Ik wil niet horen. Ja? Helaas, volwassenen, sommige van hun, die hebben hetzelfde gedrag. Ik zeg zelfs dit, en ik vond het een grappige plaatje, waar men zeg maar hun hoofd in de zand zet. Want als jij denkt dat alles goed gaat met de wereld, dan als het ware zet je je hoofd in het zand. Maar wat ik zeg altijd, is dat als je je hoofd in het zand zet, kijk de houding van de mens. En kijk dat je kontje, die is omhoog. Klaar om, zeg maar, ik wil het misschien niet zeggen, want we zitten live. Maar ik denk dat jullie wel begrijpen wat ik bedoel. Dus je moet er wel heel erg goed oppassen dat je niet zomaar deze houding neemt, mensen. Oké? Dus ik wil dat mensen niet hun hoofd in het zand zetten. Want dat is niet de bedoeling. Want we moeten de dingen kijken. We moeten, want wel vaak willen we niet confrontatie aangaan. En ik zeg, ga de confrontatie aan. En zorg ervoor. Ja, maar jullie moest lachen, ja. Want dat is het. Want heel veel mensen begrijpen het niet. Maar dat is het. Dat is het vandaag ook. Ja, want het is namelijk zo dat wij niet onze hoofd in het zand moeten zetten. We moeten confrontatie aangaan met elkaar, zodat wij leren. Zodat wij beter worden. Oké? Ook al is het ook al is het eigenlijk buiten ons comfort. Ja? Niet alles moet comfortabel zijn, mensen. Soms moet je dan buiten je comfort ook een gesprek kunnen voeren. En dit is eigen pad. We gaan snaartjes aanraken. Wees bewust daarover. Oké? Maar het heeft te maken met, kijk naar de andere kant van de munt, leer ervan. Daar gaat het om. Oké, dit is geen religieuze programma. Geen enkele religie zijn we hier aan het promoveren. We gebruiken wel heel vaak van die teksten uit verschillende, zeg maar, geschriften. Dat komt omdat de geschriften zelf, ja, je kop in de zand steken. Zo dat komt omdat de oorsprong meestal mystiek
hebben een mystieke oorsprong. Oké? Ik zeg altijd, er is ook geen interne wijsheid in kennis zelf. Dus je krijgt heel veel kennis bij me, maar dat maakt je niet automatisch een wijs persoon. Wijsheid komt door het juist handelen. Daar komt het wijsheid vandaan. Ja? Het idee is ook om je inzicht te geven over dingen, zodat je dan dingen die misschien dan jou niet in het eerste instantie duidelijk was hiervoor, dat nu wel heel duidelijk zal zijn. Want daar gaat het om. Occultisme betekent verborgen, niks anders. Oké? Ja. Ja, dat klopt. Anna zegt, ja, degene die hun hoofd in het zand steken zijn struisvogels. Ja, en dat kennen de politicus heel goed. Dat klopt. Dat is precies een beetje waar ik ook naar op doelde. Mensen die heel politiek zijn en zo dingen steken hun hoofd in het zand. Je moet de dingen gewoon recht voor het oog zien. Gewoon duidelijk praten, zodat iedereen kan begrijpen. In mijn podcast trouwens praat ik over verduistering. Verduistering is het idee om iets bijvoorbeeld goed slecht te praten of iets slecht goed te praten. Oké? Dus dat kunnen politicus heel goed. En in plaats van duidelijke taal spreken. Zodat iedereen kan begrijpen en dat er geen misverstand komt en ook geen verkeerde misinterpretaties. Want daar zijn ze heel goed in. Ja? En we zijn hier om alles in het bloot te stellen. Alles blootleggen, zodat iedereen alles goed begrijpt en alles goed en doordat je alles goed begrijpt, goede beslissingen kan nemen. Oké, zo uiteindelijk, de bedoelingen van Eigen Pad is, dit is het uiteindelijke doel, zodat we allemaal juist handelen. Zodat we allemaal begrijpen wat we doen, en nadat we begrijpen wat we doen, handelen we dan automatisch juist. En juist handelen wordt ook iets dat automatisch in je zit. Oké, dat is het uiteindelijke doel. Vandaag heb ik de magier genomen. Nou, je hebt kunnen misschien, als je hebt opgelet, heb je kunnen zien dat bij juist handelen dit plaatje altijd verandert. En het plaatje verandert altijd, dus ik ben het nu aan het uitleggen. Het plaatje verandert altijd omdat er te maken heeft met harmonie. Vandaag, de magier heeft te maken met harmonie. De magier is een van de tarotkaarten die behoort bij de grote arcana. Vorige week had ik het over de arcana. Dus de kleine arcana en de grote arcana. Ja? Dus dit hoort bij de grote arcana. Oké? En het heeft te maken met het brengen van hetgene wat boven is naar hetgene wat beneden is. Dat zie je daar hier. Dat zie je daar hier dat hij dan zeg maar met zijn vinger naar beneden wijst. En hij heeft zo'n toverstokje, kan je noemen. En die is dan boven. Oké? Die is boven zijn hoofd. En dan, ik vind dit een van de mooiste tarotkaarten aller tijden. En ik ga het uitleggen waarom. Ik ga een klein beetje tijd nemen om symboliek vandaag ook uit te leggen. Voordat we overgaan naar harmonie. Want in het occultisme, dit soort dingen moeten dan eigenlijk beetje bij beetje je eigen worden. En naarmate ze je eigen worden, dan ga je het beter begrijpen. En op het moment dat je dan occulte literatuur leest, dan ga je het beetje bij beetje begrijpen. Maar dan noemen ze dan dat je dan geïnitieerd wordt. Je wordt dan voorbereid. Daar gaat het om. En dat is ook een klein beetje wat ik aan het doen ben met jullie. Ik ben jullie ook aan het voorbereiden. Voor het echte, zware materie. Oké? Dus daarom ga ik rustig in het begin. Maar je gaat merken, hoe meer ik verder ga, hoe meer diepte ik inga. En dan is dan dit soort kleine, zeg maar, uitleg, daar ga je dan blij mee zijn. Ja? Dus hier zie je ook, je ziet hier, boven het hoofd zie je dan een oneindig symbool. Want het oneindige is de creator zelf. Dus de magier, dit is wat wij allemaal moeten zijn. We moeten allemaal magiërs zijn. Ja? En het idee is om, zeg maar, de waarheid, natuurwetten, te brengen op aarde. Dat is het ook.
Ja? En daar heb je een aantal skillset nodig. Je hebt een aantal kunde nodig. Je moet dingen kunnen doen. En dan heb je dan daar zeg maar de beker. Heb je de beker, de zwaard. En dan heb je dan zeg maar het munt. Zeg maar, en dan heb je ook een staaf. Allemaal hebben een betekenis. Niks is... Sowieso, tarot gaat heel diep. Maar om een beetje het idee te krijgen, het nummer is nummer 1. Dat betekent ook het nummer van eenheid. Je gaat zien dat deze soort symbolieken continu meer tot je gaan spreken. Alles wat in mijn podcast besproken wordt, ook in mijn presentatie, zit vol met symbolieken ook. Je onderbewustzijn begrijpt dit allemaal. En dit is wat ik jullie wil ook leren. De mensen die slecht doen en die dit soort kennis weten dat je onderbewustzijn het wel begrijpt. Want het enige wat jullie moeten doen is de onderbewustzijn, de informatie in je onderbewustzijn, in het bewustzijn brengen. Dat is wanneer je dan kennis tot je neemt. Dan breng je eigenlijk hetgene wat in de onderbewust zit, in het bewustzijn. Je gaat dingen dan begrijpen. En omdat het nu in het bewustzijn zit, dan kan je dan zeg maar je lichaam beter aansturen. Want het lichaam is het instrument van je gedachten. Van het gedachte. En dat is heel belangrijk, want dat ga ik vandaag ook heel erg een klein beetje meer uitleggen. Maar dat je dan begrijpt. Daarom is de magier een heel belangrijke symboliek. Hij heeft een riem hier. En het riem is van een slang. Heel veel mensen die merken dat niet. En dat heeft ook een betekenis. Ik ga daar ook even over hebben. Hoe noem je dat? De rozen die je hier ziet. Je hebt twee. Je hebt lilies en je hebt rozen. Ja? Die zijn ook heel belangrijk. Heel belangrijke symbolieken. In het christendom praten ze ook over de roos van Sharon en de lilie van het vallei. Dat is eigenlijk heel mooi. Oké? Dat heeft hiermee te maken. Want Christus, het figuur Christus was eigenlijk een soort van magier. Hij bracht het infinitum eigenlijk naar het oneindige naar het eindige. Dat is eigenlijk wat hij heeft gedaan. Oké? Dus dit is een soort samenvatting van deze tarotkaart. Ik ga in het vervolg, misschien in seizoen 3, die seizoen 2 praat ik over een andere type, hoe noem je dat? Andere type onderwerpen. Maar we gaan het heel erg hebben over tarotkaarten, misschien in seizoen 3. We gaan ook andere scholen gaan we ook bestuderen in het beknopt. Zodat jij precies weet wat voor jou leuker is om te gaan bestuderen. Oké? Ik wil heel snel hieroverheen. Dit kent mensen al. Je leerbaarheid. Als je rigide twijfels hebt, dan ga je niks leren. En als je naïef bent en goed gelovig bent, dan ga je ook niks leren. Dus wat we willen is een balans hebben over gezonde twijfels en een open geest om nieuwe dingen te leren. Oké? Dus balans, mensen. Dat is dingen. Dus onze presentatie gaat niet over deze geloofssystemen. Dus we gaan niet hebben over politiek. Dus die moet je even vergeten. De oplossing zit niet in hetgene die de problemen hebben veroorzaakt. Politiek heeft de problemen van de wereld veroorzaakt. Geld heeft de problemen van de wereld veroorzaakt. Gefinancierde wetenschap heeft de problemen van de wereld veroorzaakt. En religie hebben de problemen van de wereld veroorzaakt. De oplossing zit niet daarin. En Einstein is een van de prominente figuren die dit ons hebben geleerd. Ga hierin niet de oplossing zoeken, want dan ga je het niet vinden. Ze zijn niet gemaakt om ons te helpen. Ze zijn gemaakt om, als ik dan heel eerlijk en heel direct mag zijn, om ons tot slaaf te maken. Oké? Daarvoor zijn ze gemaakt. Het zijn slavensystemen om mensen gebonden te houden. En niet alleen maar dat, om ons denkwijze, zeg maar, te limiteren. Om ons kadertjes te geven in onze denkwijze. We moeten daarbuiten gaan denken. Oké? Dus, omdat wij nog niet de resultaten hebben die we willen zo graag. Oké? Dan kunnen we concluderen dat wij niet de kennis hebben. Of we negeren de kennis die we al hebben. Om de resultaten te krijgen die we zo graag willen. We willen heel vaak geluk, gezondheid, vrede en vrijheid en welvaart hebben. Ja? Dus
we moeten eigenlijk onze gedrag aanpassen om vervolgens de resultaten te krijgen die we willen hebben. Dat is de echte wet van, zeg maar, de law of attraction, zoals ze het noemen, of de wet van aantrekkingskracht. Laat me het even heel vrij uit vertalen. Ja? Dus die kennis die ik je ook hier ga geven, is bedoeld om het in praktijk te brengen. Je gaat zien, hoe ver ik ga, hoe dieper we gaan, en ik ga ook een aantal praktijken voorstellen. Dat jullie gewoon thuis gaan en gewoon lekker zelf gaan uitproberen. En dan kan je dan ook later bijvoorbeeld gaan vragen van oké, hoe kan ik het doen? Het is niet goed gegaan, et cetera, et cetera. Je kan ook vragen stellen, dat is het hele idee. Oké? Onderwerpen van seizoen 1. We hebben al waarheid besproken, mensen. De twee kanten van waarheid. Vergeet dat niet alsjeblieft, want dat is één van de belangrijkste dingen die je moet begrijpen. Het is het fundament van alle wat occult is, alle kennis die occult is. Waarheid is het fundament daarvan. Ja? Daar gaat alles erover. Oké? We gaan hebben over de 7 principes voor een morele samenleving. Ja, de wet van de aantrekkingskracht. Ja, het werkt wel. Dat bedoel ik, het werkt wel. De wet van de aantrekkingskracht werkt wel. Alleen, je moet weten hoe je dat activeert. Oké? En ga je leren vandaag de echte wet van de aantrekkingskracht. Jullie hebben in Hollywood, die geef je natuurlijk een verwaterde versie. Ja? Maar ik ga jullie vandaag echt letterlijk uitleggen wat het allemaal inhoudt. Hoe je het letterlijk activeert. Want dat is eigenlijk een van de dingen die heel belangrijk is. Want dat is hetgene die dan de resultaten verandert uiteindelijk. Ja? Dus we hebben dusver waarheid besproken. De twee kanten van waarheid. De willekeurige kant en de willekeurige kant en wat ik noem dan de deterministische kant. Wat ik noem met de deterministische kant is dat het verandert niet. Je kan niks doen. Het blijft zo. Gisteren was het zo, vandaag is het zo, morgen is het net zo. Oké? Dat zijn wat ik noem ook de natuurwetten. Oké? Natuurwetten zijn niet weg te denken van onze wereld. Het is heel belangrijk dat we dat begrijpen. Oké? Natuurwetten kan je niet. Je kan je hoofd in het stand steken. Ja? Maar je kan het stopt niet met werken. Het stopt niet met werken. Oké? Dus wees voorzichtig. De willekeurige kant van waarheid is dan bijvoorbeeld, je creëert de waarheid nu. Want alle keuzes die we maken, creëer je in principe waarheid. Oké? Dus op een gegeven moment wordt het een feit. Het feit is, je was hier nu. Je bent nu hier. En morgen kan je niet zeggen van, ik was niet bij Glenn in de show. Oké? Dus dat zijn de twee kanten van waarheid. Je zal ook begrijpen dat de natuurwet dicteert ook dat alles heeft min of meer twee kanten. Ja? Dus, maar wat ik eigenlijk wil zeggen is dat waarheid objectief is. Dus, voor ons. Het is objectief, omdat we op basis van waarheid moeten gaan beginnen te handelen. En we kunnen alleen maar juist handelen als wij op basis van waarheid handelen. Dus op het moment dat andere mensen ons troep in onze oren vertelt en leugens vertellen en we geloven die persoon of die personen en dan gaan we handelen, creëer je chaos. Want alleen maar uit waarheid, uit het juiste handelen, creëer je orde. Oké? Zo, we hebben ook over gerechtigheid gehad. Dus wat is dan goed en wat is dan kwaad? Want als waarheid objectief is, ja, dan kunnen we meteen zeggen dat goed en kwaad bestaat. En dat is ook iets dat heel veel mensen zeggen, ja, maar wat ik goed vind, kan jij ook niet goed vinden. Dus we komen altijd in deze, zeg maar, polaire discussie, ja, van die ene vindt dit, die ene vindt dat. Politieke mensen kunnen dat heel goed. Ze creëren, zeg maar, twee groeperingen en dan creëren ze een debat. Ik zeg altijd, een debat, ja, en dat is het enige wat ik ga zeggen, want we moeten gaan naar reclame. Maar ik zeg altijd, een debat, oké,
probeer je mensen, zeg maar, jouw ideeën op te dwingen. Een echte conversatie, als je gaat communiceren, wil iedereen die dan deelneemt aan de communicatie, aan de conversatie, die wil dan leren. En we willen dan communicatie hebben en geen debat. Oké? Dus op het moment dat je hoort politieke mensen willen debatteren, ja, daar hebben we niet, daar wil ik niet eens deelnemen daarvan. Want we moeten conversatie uitvoeren, zodat iedereen die deelneemt aan die communicatie leert. Met dat gaan we over naar reclame en dan komen we zo weer terug. Okay. Welcome at Box 88, where our team of designers are ready and equipped to serve you with the best of ideas. We can help you start your work from concept to completion. We love to coach and share knowledge about not only creating a brand, but also how to develop it, for it to grow into something bigger than an idea. We create logos, corporate identities, websites, and corporate clothing on a daily basis. We got the tools for you to improve. Our team helps you create magic. We are currently the proud home of FBA Wear, Melanated Boys Club, Richly Black, JL Clothing, and Brass Clothing. We will be updating more, especially about those we support, on our new and improved website. You can't be left behind. Innovation is key. Online is the future. Step into our workspace to find out what we can do for you. We'll have the coffee hot and ready. For more information, visit us on box88.nl. Oké, dat was onze reclame voor vandaag. Dus we gaan vandaag hebben over harmonie. Ik ga eventjes, als jullie vragen hebben, alsjeblieft gewoon shooten. Want dit verhaal kan heel lang zijn, maar ik wil gewoon dat jullie het goed begrijpen. Ik wil dat al deze onderwerpen goed begrepen worden. Ik heb de laatste, en ik ga het nu even zeggen, voor de laatste mensen, en je bent eerlijk, maar soms te eerlijk. En dat is mijn strop. Ja, Anna zegt van, Glenn, al jaren hoor ik van verschillende mensen, je bent eerlijk, maar soms te eerlijk. En dat is mijn strop. Ja. Ik begrijp dat. Ik denk dat, persoonlijk, als je mij even vraagt, ik denk dat je moet altijd sowieso eerlijk met jezelf zijn. Dat is nummer 1. Oké? Je moet in waarheid handelen. Ja? Dus je handelt in waarheid. Wat je altijd wel moet rekening houden is, je mag jezelf verdedigen. Dus ik ga je niet zeggen dat je blindelings, misschien zelfs soms moet je zelfs soms, ik zou zeggen zelfs niks zeggen. Ja? Ja,
Dat moet je niet doen. Mensen mogen niet over je heen lopen. Zo direct gaan we daarover praten. Overheen lopen mag niet. En ik ga je iets heel leuks leren vandaag. Voor jou dan, Anna. Als ik dat mag zeggen. Dus je mag niet over mensen lopen. En jij niet en anderen niet over jou heen. Mensen mogen niet over je heen lopen. Dus je mag je verdedigen. Ja? Ook al ben je eerlijk. Je moet altijd in waarheid wel handelen. Dat is een gegeven. Want dan heb je de natuurwet aan je kant. Daar gaat het om. Ja? Zolang de natuurwet aan je kant zit, dan is het geen probleem. Oké? Dat is wat je wil. Bon? We gaan vandaag hebben over harmonie, mensen. Dus op het moment dat we begrijpen dat waarheid objectief is en gerechtigheid, uit gerechtigheid kunnen we dan goed en kwaad begrijpen, dan kunnen we kiezen voor het goede. Kunnen we zeg maar juist handelen. Daar gaat het eigenlijk om. Ik weet dat heel veel mensen zeggen van ja, maar de wereld is slecht, bla bla bla. Dat is dus de uitdaging van iedereen elke dag. Oké? En je moet, want als alleen maar bij het juist handelen, krijg je juiste resultaten. Als jij verkeerd handelt, krijg je niet de juiste resultaten. Dan krijg je verkeerde resultaten. Ja? Dus dat is het dan juist. En dan, we zitten in dit probleem, in deze cyclus. En karma, die gaat echt zijn, zeg maar, je krijgt echt je verdiende loon. Laten we het even zo zeggen. Dus je moet even heel goed opletten. Op het moment, mensen, dat jij waarheid niet objectief vindt. En dus denkt dat je dan dat er goed en kwaad niet bestaat. Ja? Dan beland je automatisch in wat we noemen solipsisme. Dit is iets dat je moet gaan begrijpen. Oké? Op het moment dat jij beweert. Er zijn mensen die rondlopen die beweren dat waarheid niet bestaat. Ja? En ik wil het meteen aankaarten. Want anders heeft zeg maar, wat je dan gaat luisteren in eigen pad heeft voor jou geen zin. Dan ben je je tijd aan het verspillen. Oké? Op het moment dat mensen zeggen dat waarheid niet bestaat, dat noemen we dan op een gegeven moment de anti-waarheid. Ja? Dit is dan de anti-waarheid. Dat noemen ze dan solipsisme. Ja? Ik ga even lezen dat je begrijpt wat het is. Solipsisme is het filosofisch idee dat alleen de gedachte zeker bestaat. Dus alleen maar wat je denkt. Ja? Als standpunt stelt het solipsisme dat kennis van iets buiten de eigen gedachte onzeker is. Dat betekent de externe wereld en andere gedachten kunnen niet worden gekend en bestaan mogelijk niet buiten je eigen gedachten. Dus met andere woorden, ja, niks buiten je eigen gedachten bestaat. Want als je zegt van de waarheid bestaat niet, dan op zich kan je zeggen van wat ik dan denk dat waarheid is, dat is de waarheid. Dat is in essentie wat je aan het zeggen bent. Ja? En dat noemen we dan solipsisme. En het is, by the way, de derde satanische zonde. Ja, satanisten hebben ook zondes. Er zijn 9 zonden van zeg maar 9 zondes die de satanisten hebben. Die ze niet mogen doen. Eén daarvan is deze. Ze mogen niet solipsistisch zijn. Met andere woorden, weet je waarom? Ik ga je vertellen. Want als een satanist solipsistisch is, dan is hij geen satanist meer. Want het woord Satan betekent tegenstander. Tegen wie? Tegen wat? Tegen de waarheid dus. Dus hij moet eerst erkennen dat de waarheid bestaat. En als de waarheid niet bestaat, waar moet hij dan tegenin zijn? Dezelfde satanisten moeten geloven dat de waarheid bestaat. Ja? Dus het idee dat mensen rond mee lopen dat de waarheid niet absoluut is heel gevaarlijk. Het is solipsistisch. En omdat het solipsistisch is, dan zet je de ikke dus centraal. Dit is het zonnetje hier. En het ikke, dus ik staat centraal in het universum. Het enige wat bestaat is misschien mijn geboorte, waar ik dan zeg maar mijn gedachten heb gekregen, en mijn dood. En daarbuiten, buiten de ikke, is mijn spullen, dingen die ik haat, andere dingen en spullen over mij. En hier is het nergens. Dus buiten dat is niks. Ja, het universum is niks. Het komt ook trouwens uit het Latijn, solipsisme, het woord sols eigenlijk. Het betekent alleen en ipse betekent zelf. Dus solipsisme betekent alleen en jezelf. Dus met andere woorden ook, en dit is ook het leuke van het verhaal. Ik besta niet eens voor jullie mensen. Ja? Het is alleen maar in je gedachten. Ja?
En dat is eigenlijk ook een belediging voor andere mensen. Dus andere mensen bestaan niet eens. Dat is wat je me zegt eigenlijk. Dus je ziet, dus het is een beetje problematisch met dit soort gedachten. En dat brengt verwarring in mensen. Dat is het probleem. Ja? Dat brengt verwarring. Wacht even. Dus, we gaan vandaag hebben over symbolen. Want ik denk dat symbolen is de taal van het occulte. Oké? En symbolen zijn nummers, letters en figuren. Je zag net, ik laat je dan zeg maar een plaatje zien met de magiërs. Ja, dat is een tarotplaatje. De tarot is een hele boek, mensen. Het is een hele boek. Ja, het vertelt een verhaal. En dat verhaal begrijp je alleen maar als je symboliek begrijpt. En dat idee die komt zelfs voor de tijden van Egypte. In de tijden van Egypte had je dan symbolieke nummers. En vooral volgens mij noemen ze dat hieroglyphen. Dat zijn dan zeg maar, die tekeningetjes. En dat vertelt iets van die tijd. Of van een verhaal over iets een kennis dat occult is. Het is occult voor de normale mens, zeg maar. Letters ook. Nummers betekenen iets. Je ziet in de tarotkaart. Even kijken, als ik die dan terug heel snel. Hier. Dan krijg je dan zeg maar het nummer hier. En het zit niet hier. Maar de letter voor deze tarotkaart is bet. Dat is een Hebreeuwse letter. Ze zeggen dat het Hebreeuws. En je moet, als je dan het occulte wil binnenin gaan. Zeg maar, als je meer wil weten, dan moet je uiteindelijk ook alles maar de letters van het Hebreeuwse, zeg maar, het Hebreeuwse alfabet leren. Want ze vertellen jou heel veel dingen. En het nummer 1 is bij het letter bet. Oké? De alef, wat onze A is voor het letter A. Het is ook nummer 1, by the way. Oké? De alef is nummer 1. Bet eigenlijk is nummer 2. Ja? Maar bet betekent een huis. Ja? Dus als je het alfabet gaat leren van het occulte, is meestal het Hebreeuws, Grieks en Latijns. Dat zijn het eigenlijk het alfabet, want daar komen de meeste materialen ook die wij nu hebben om van te leren. Daar komt het allemaal vandaan. Ja? Dus dan heb je dan nummers, letters en figuren. Bijvoorbeeld het letter alef, dat in het Hebreeuws betekent 1, maar dat betekent ook een stier, dat eigenlijk ook kracht betekent. En bet betekent ook, het is een B, het betekent ook een huis. En als je dan bijvoorbeeld A en B bij elkaar zet, dan krijg je het woord ab, wat eigenlijk betekent vader. Ab, kracht van het huis, is het vaderlijk figuur. Oké? Zo krijg je ook ben, dus de bet en de nun. De nun is eigenlijk een zaadcel. En een zaadcel betekent kinderen. En dat is ook ben betekent de huis. De zaad van het huis zijn de kinderen. Oké? Dus zie hoe met deze combinatie van nummers, letters en figuren krijg je opeens een hele idee en een hele verhaal zelfs. Met letters, nummers en figuren samen wordt er meer verteld. Met figuren zelfs nog meer. Daarom heb je het gezegd dat woorden praten, heb je zeg maar zeggen 1000 woorden. Eén plaatje. Ja? Die kan 1000 woorden uitdrukken, zeg maar. Ja? Dus ik wil dit eventjes uitleggen, want ik ga nu praten over de slang. De slang is een symbool, het is heel belangrijk in het occultisme ook. En de slang, er is een misconceptie over de slang. Als men praat over de slang, praat men heel vaak over de zonde. Dat is dan zeg maar, de negatieve kant van de slang. Want de eerste keer dat we de slang horen, vooral in de Bijbel, dan is dan in de tuin van Adam en Eva. Daar horen we van het slang zeg maar, als eerst. Ja? En dit is dan zeg maar wat we noemen de Ouroboros. En daar zie je de boom van kennis. En welke kennis is dat? Een kennis dat je dan onderscheid maakt tussen wat goed is en wat slecht is. Daar komt de slang naar voren heel vaak. En zelfs Jezus, ja, die de christenen zo aanbidden, die zegt, wees daarom wijs als een slang. Wijs als een slang. En ongevaarlijk als een duif. Dus iedereen wil ongevaarlijk zijn als een duif, maar men wil niet wijs zijn als een slang. Want de slang is zonde. Niet waar. Oké?
kennis, nogmaals, want de slang brengt kennis. Dat is de slang altijd voor bedoeld. In het occultisme, elke occultist die begrijpt dit. Oké? En dan die kennis, die kan je voor het goede gebruiken of voor het slechte. Dus het slang dat je hier ziet, ja, dat noemen we de Ouroboros en het is een generatieve slang zelfs. Dus dat betekent dat het praat over de herborenheid. Het heeft zelfs een klein beetje een connotatie met de reïncarnatie. Maar het is niet de reïncarnatie hier. Het heeft te maken met jezelf vernieuwen als mens. Doordat je Ja, ze zeggen heel vaak inderdaad dat slangen negatief is. Maar het is niet waar. Oké? Je kan, als ik dan een kant wil geven, zou ik zeggen slangen is neutraal zelfs. Oké? Want het heeft te maken, slangen representeert eigenlijk kennis en het regeneratieve potentie van de mensheid. We zijn capabel om onszelf te reprogrammeren, om onszelf te vernieuwen. En de slang, wanneer hij zichzelf vernieuwt, gaat hij dan vervellen. Oké? Zo zie je ook hier dat hij dan zeg maar zijn eigen staart bijt. Ja? Het is een oneindig proces. Je bent jezelf continu aan het leren en continu aan het vernieuwen. Oké? Dus, en obviously, die duif, die kennen we wel van de zondevloed. Waar Noah, zeg maar, de duif met zo'n een tak in zijn mond naar Noah toe vliegt. Dit kennen heel veel mensen. Dit heeft een vrede. Het is een vrede symbool. Oké? Dus ik wil heel snel, we gaan er snel doorheen nu, de vlagslang van Gadsden bespreken. Ja. De vlag van Gadsden. Dit is een vrijheidsvlag van Amerika, maar het is niet alleen maar voor Amerika. Het is voor iedereen. En dan dit is voor, ik denk dat het bij Anna. Anna die vroeg me, maar de mensen die lopen over mij heen. Dit is de vlag die zegt, don't tread on me. Loop niet over mij heen. Dit is de vlag ervan. Ja? Dit hebben ze gebruikt ook bij de vrijheidsstrijders hebben dat gebruikt bij het bevrijden van Amerika uit de tirannen van Engeland. Die Engelse tirannen, de koninklijke familie, die wou Amerika als kolonie behouden. En ze hebben deze vlag gebruikt bij de strijd, zeg maar. Ze noemen het de vlagslang van Gadsden. Okay? Het is een symbool van eenheid, liefde en vrijheid. Benjamin Franklin, zeg maar, een van de grondleggers van de Verenigde Staten, gaf een zeer nauwkeurige uitleg van deze slang. Dus dan moet je dan, de meeste grondleggers van Amerika waren mysticus. Ze waren of Roosterkruisers of waren ze dan vanuit de vrijmetselaars. Oké? Dus vergis je niet. Dit is de uitleg van Benjamin Franklin. De slang dus, begint nooit een aanval. Dus wat ik jou ga leren in al mijn programma's die je dan van mij gaat krijgen, al mijn materiaal, is gebaseerd op dit concept ook. Ik ga nooit aanvallen. Jij moet ook nooit aanvallen. Je hoeft niet. Ja? Je bent beschermd in principe. Okay? Je begint nooit een aanval. Nog, wanneer ze eenmaal betrokken is, geeft ze zich ooit over. Dus eenmaal ze jou wel uitdagen en je moet jezelf verdedigen, ja? Dan moet je nooit, dan ga je dan volledig. Dan moet je niet opgeven totdat je wint. Zo simpel is dat. Ja? Ze is daarom een symbool van grootmoedigheid en echte moed. Oké? Ze verwondt nooit, dus je gaat nooit iemand pijn doen totdat ze genereus kennis heeft gegeven. Oké? Dus je moet mensen uitleggen van luister mensen, wat je aan het doen bent is slecht. Het is kwaad. Het is schadelijk gedrag. Je gaat het duizenden keren ga je dan waarschuwen. Ja? Ja? Ze verwondt nooit totdat ze genereus kennis heeft gegeven, zelfs aan haar vijand, en waarschuwde hem voor het gevaar haar te betreden. Oké? Hoeft niet altijd negatief. Nee, klopt. Chaya je hebt helemaal gelijk. Dus de slang hoeft inderdaad niet altijd te betekenen, iets negatiefs te betekenen. Slang eigenlijk is representatief van het herborenheid zelfs. Herborenheid, kennis,
Daar heeft de slang mee te maken. Een strijd tussen, ja, Anna zegt van eigenlijk bedoelt dat ze proberen over je heen te lopen. Maar dat lukt ze niet. Maar blijft een strijd tussen goed en fout, etc. Ja, want er is altijd strijd, mensen, altijd. Ja, je zal altijd iets buiten proberen jou, tegen jou in te gaan. Maar zolang je volgens de natuurwet werkt en leeft en handelt, no problem, geen probleem. Oké? Zoals harmonie, wat is het? Korte uitleg. Ja, harmonie is een staat van zijn waarin het leven, dus dan kan je zeggen God, godin of whatever, zich uitdrukt door en in mensen. Dieren, planten enzovoort, waar we allemaal samen bewegen op een manier die afstemmen en schoonheid creëren. Dit is de persoonlijke ding, het persoonlijke aspect van harmonie. Laten we zo zeggen, de creator die wil door ons heen ervaren en in ons heen. Oké? En dat betekent ook, wij moeten authentiek zijn. Dus elke uitdrukking van onszelf dan dus, moet authentiek zijn en volledig uitdrukken waarvoor zij is gemaakt. Alleen door authenticiteit kan harmonie echt worden bereikt. En op natuurlijke wijze plaatsvinden waar elke entiteit trouw is aan zichzelf. Ja? Dus ik wil geen volgeling hebben in mijn programma. Oké? Je moet iemand zijn, ja, die authentiek is en jezelf bent. Je bent jezelf. Ja, niet omdat iemand anders iets doet, dat betekent dat jij ook moet doen. Oké? Dat is de enige manier ook om in harmonie te komen met de Vader zelf. Er is ook een andere kant van harmonie. Maar laten we eerst hierover hebben, want dit is de wet van aantrekkingskracht. Ja? Dit is het probleem van heel veel mensen. En dit is heel erg occult zelf. Dit is mijn motto ook eigenlijk van The Great Work Experience. Zo denk je, zo voel je en zo doe je. Ja? Als je in de waar bent, als mensen in staat zijn van waar, zeg maar, dat ze dan in de waar zijn, oké? Dat betekent dat een van deze dingen niet in harmonie zijn met elkaar. Dus intern moet ook harmonie zijn. Hier wil ik naartoe. Je gedachten, die moeten, zoals de magier, die moet in de dingen van de Vader zijn. Ja? Maar je hart ook. Ja? Want alleen maar wanneer de gedachte en het hart samenkomen tot één, dan ga je juist handelen. Ja? Of anders gezegd, je handelen is de juiste handeling. Oké? Want dan is je gedachte in de dingen van de Vader, de dingen van de Creator. Dus in de harmonie met de natuurwetten. Dus je gedachtegang moet continu zijn, mediteren over de natuurwetten. Het zijn de zeven principes die ik had in de eerste les. Als je ervan vergeten, ga terug en ga nog een keer ernaar kijken. Ja? Dus als je in de waar bent, dat betekent, je denkt iets, maar je voelt iets anders. Of zegt iets anders en dus je doet iets anders. Ja? Dus dan ben je niet in harmonie. Dus dat is een van de eerste dingen dat men moet gaan bewust in harmonie brengen. Je hart en je gedachten. Dat is heel belangrijk. Oké? Dus je zelfbewustzijn. Je redenering, mensen, die gaat op basis van dingen die daarvoor zijn gebeurd. Ja? En met de kennis die je nu hebt. Dus je hebt ervaring van vroeger. Met de kennis van nu. Dat ga je dan een beetje voorspellen wat je dan in de toekomst gaat doen. En dan op basis daarvan ga je dan beginnen te handelen. Maar het is je zelfbewustzijn. Dus kennis is een heel belangrijke rol hierin. Voor je gedachten. En wat je ook van buitenaf binnenkrijgt. Ja? Dus je moet beginnen te begrijpen dat je keuzes nu jouw realiteit creëren. En ook collectief van de wereld als geheel. Dus hier moeten wij zelf bewust van worden. Oké, mensen? De wilsuiting is uit het hart. Heel vaak zeggen mensen van ja, maar ik kan wel iets denken, maar ik krijg niet de wilsuiting. Ik krijg niet het harmonisering bijvoorbeeld in het hart. Dus ik voel niks bij. In de eerste instantie, hoe je het doet, is jezelf vertellen dat je dat wil. En eigenlijk door een wilsuitings kan je dat eigenlijk nabootsen. Ja, je gaat het bewust doen. Je gaat bewust elke dag opstaan en mediteren bijvoorbeeld. Bewust elke dag opstaan en bepaalde oefeningen doen. Bewust, dat is de manier hoe je dingen manifesteert in de wereld. Nu kan je wel begrijpen dat op het moment dat je bijvoorbeeld vanuit het nieuws dingen absorbeert,
dan wordt je gedachte aangepast. Naarmate je gedachte aangepast wordt, die ding die zakt eigenlijk in je hart. Mensen gaan daadwerkelijk geloven dat de wereld zo eruit ziet. En op het moment dat ze dan daadwerkelijk geloven dat de wereld zo eruit ziet en zo eruit moet zien, dan gaan ze er naar handelen. Dit is de daadwerkelijke de wet van aantrekkingskracht. Dat we dan uiteindelijk ook karma noemen. Of de wet van oorzaak en gevolg. Ja? Het is wat je denkt, voel je en dan moet je dat daadwerkelijk ook gaan doen. Ja? De innerlijke harmonie, luister. De innerlijke harmonie komt ten eerste door kennis, waarheid. Daar begint het allemaal mee. Met waarheid. Dus je moet daarop stabiel worden. Je wordt daardoor stabiel. Je gedachte gaat niet per situatie anders zijn. Oké? Dat hebben we nu. Ja? En dan kom je uit balans. En dan krijg je die harmonie niet. Oké? Dus de harmonie komt eerst. De eerste is jezelf stabiliseren in waarheid. Ja? En dan enigszins is het de deterministische kans natuurwetten. En anderszins is van, oké, wat zijn de feiten? Daar moet je jezelf eerst stabiliseren. En als je de feiten van iemand anders krijgt, kan je leugens krijgen. Oké? Dus daarmee moet je ook rekening mee houden. Maar de natuurwetten, die liegen niet. Die zijn voor iedereen duidelijk. Oké? Daar begint het. En eigenlijk, op het moment dat je je gedachten... Ik heb gewoon besloten om volgens deze wetten te leven en klaar. Ja? Zo krijg je dan zeg maar het begin om te gaan harmoniseren. Je moet het eerst gaan begrijpen. Op basis van kennis begrijp je het eerst. Het moet eerst in de gedachten komen. En dan wanneer je het eigenlijk begrijpt, dan daalt het als het ware, als ik het zo mag zeggen, daalt het naar je hart toe. Want als je het gaat blijven herhalen, dat is in je nieuws en dan vormt je gedachten, dan ga je dat manifesteren. Juist. Maar, als je het filtert, want je kan natuurlijk van alles krijgen van buiten. Ja? Wat je moet doen is filteren. Dus wat Farida zegt is, maar als bijvoorbeeld er negativiteit is in het nieuws, ja, en het vormt je gedachten, dan ga je dat manifesteren. Ja, als je het niet filtert. Je moet het eruit halen. Ja, want ze komen met leugens, ja, die ga je dan verwerken. Dan ga je denken van, oh, dat kan wel logisch zijn. Ja, je hebt wel gelijk. Ja, en dan gaat het naar beneden toe, naar je hart toe. En dan ga je handelen. En dan dat veroorzaakt, zeg maar, dat manifesteer je dan vervolgens in de natuur. Ja? Dus daarom moet je heel voorzichtig zijn met dit soort dingen, mensen. Als je dingen luistert, daarom moet je gezonde informatie hebben, zodat je die dingen gaan filteren. Die haalt ze weg. Ja, hoe filter je dat? Natuurwetten. Waarheid. Daaruit filter je dat. Dus bijvoorbeeld als ze tegen jou zeggen van de aarde is, ik noem maar wat, er zijn mensen die rondlopen die denken nog steeds dat de aarde plat is. Oké? Stelletje Mongolen eigenlijk, maar goed, ik wil niet daar te diep in gaan. Maar hoe kan je dat controleren? Dus dan moet je dan zeg maar gaan kijken, hoe kan ik achterkomen dat de wereld niet plat is? Ja? Maar een van de natuurwetten bijvoorbeeld, die natuurwetten kunnen je helpen om, ja inderdaad, natuurwetten kunnen je helpen om heel veel dingen, zeg maar, te filteren. En dan kan je dan op basis, daarom zeg ik, waarheid is je fundament. Zet je voeten vast op waarheid. Dat is de enige manier waar je stomiteit kan filteren. Oké? Dus ik ga nu even verder, want we zijn zo klaar. Dus handelen is ook belangrijk, dat heb ik net ook over gehad. Het handelen. Mensen, ik ga jou een ezelsbrugje geven. Ja? Dit heb ik ook in mijn boek verwerkt. En dan heb ik het hier voor jullie eigenlijk klaargezet. En ik ga hiermee afsluiten. Maar als jij, want een van de dingen ook is van, hoe filter je dat? Dit zijn de 7 dingen die ik aan mijn eigen kinderen en ook vrienden en kennissen geef. Om hun een beetje een idee te geven hoe je dan het makkelijkste kan filteren. Dat is heel makkelijk. Het zijn 7 dingen, als je deze 7 dingen zeg maar aanhoudt, dan komt het goed. Normaal gesproken zeg ik, de enige manier om te filteren is van een ander houden zoals je van jezelf houdt. Maar heel veel mensen begrijpen dat niet. Dus dan heb ik dan de positie genomen, een negatieve positie genomen. Dat noemen ze dan apofetisch. Ik weet niet dat in het Engels noemen ze de apophatic. Ja? Ik denk dat het in het Nederlands apofetisch is. En dat betekent iets uitleggen door het negatieve uit te leggen. Door het negatieve iets uitleggen, krijg je meer inzicht in het positieve.
Zo kan je het zeggen. Bijvoorbeeld, als ik God wil uitleggen, dan ga je niet zeggen God is almachtig. Maar dan zeg je bijvoorbeeld God, er is geen beperking aan zijn macht. Ja? Maar dan is het een negatieve iets die dan vertelt, dan kom je dichter bij de waarheid van wat hij wel is. Oké? Dus iemand anders lief hebben dan jezelf, druk ik uit deze acties. Ja? En samengevat zeg ik altijd, we moeten dan de natuurwetten respecteren. Maar hoe gaan we dat eventjes vertalen in ons gedrag? Ja? Dus dan zeg ik altijd, al je acties zouden gebaseerd moeten zijn op slechts één wet. In principe. Oké? Gij zult niet stelen. That's it. Heel makkelijk. En heel simpel. Maar sommige mensen begrijpen dit nog steeds niet. Dus dan heb ik dan 7 principes voor gebouwd. Dit heb ik zelf gedaan, mensen. Dus het zijn geen 7 principes van de natuurwetten, etc. Het zijn gewoon 7 dingen die ik heb dan samengevat. Dat je dan kan doen om voor te zorgen dat je dan goed handelt. Ja? En dit gaf ik ook aan mijn eigen mensen, mijn eigen vrienden, kennissen, kinderen, etc. Stel niet de vrijheid van anderen, zeg je. Dat is nummer 1. Stel niet de vrijheid van anderen. Maak geen slaaf en sluit anderen niet op. Ja? Stel niet de deugd van anderen, dus verkracht niet. Ja? Stel niet de privacy van anderen, overtreed niet. Stel niet de groei van een ander. Belemmer de ontwikkeling van anderen niet. Stel niet het leven van anderen, dood niet. Stel niet de keuzes van anderen, dwing niet. Oké? Stel geen eigendommen van anderen. Oké? Dus dit zijn de 7 dingen, dat als je ze volgt, dat je dan automatisch in harmonie komt met de natuurwetten. En intern moet je dan zelf ook harmonieus zijn van wat je denkt, voelt en wat je doet. Denk altijd gezonde dingen. Absorbeer die. Mediteer daarover. In mijn programma probeer ik zoveel gezonde dingen te brengen. Gezonde gedachten. Ja? In plaats van troep van de media. Ja? Mediteer daarover. Je hoeft me niet te geloven. Ik zeg altijd, geloof me niet. Ga zelf voor jezelf onderzoeken. Maar ik geef je tenminste een startpunt. Daar gaat het om. Ik hoop dat jullie heel veel hebben genoten vandaag van het programma. Ik heb een beetje over occulte symboliek over gehad. In het vervolg gaan we dieper en dieper daarin, mensen. Dus hoe meer je dit begrijpt, hoe beter. Ja? Blijf niet hier. Blijf maar doordrukken. Ga gewoon ervoor. Want je kan. Het is mogelijk. Daarom heb ik deze programma gemaakt. Het is mogelijk de wereld te veranderen. En het begint bij ons allemaal. Dankjewel voor vandaag. Als jullie geen vragen hebben, vergeet niet, mensen, jullie kunnen altijd e-mail sturen naar Rita toe of naar info@pikapika.com, pikapikatalkshow.com, of je kan altijd in de live show, dat wil ik het liefst, kunnen jullie je vragen stellen. En deze aflevering zal online op Facebook zijn. Later ook op de website van Pika Pika Talk Show en ook op mijn website. Het zal alle 3 websites aanwezig zijn. Ik wens jullie een fijne avond verder in Nederland en een fijne dag verder in Curaçao of in het Caribisch gebied van het Koninkrijk. En ik zie jullie weer fris en fruitig volgende week weer in het eigen pad. Tot volgende week, mensen. Dankjewel voor het zijn hier. Elke week. Dankjewel, Chaya. Jullie zijn altijd welkom. Altijd welkom. Dankjewel, Anna. Altijd welkom. Ja, ik zie jullie wel volgende week. Dankjewel voor jullie. Tenminste zijn er nog heel veel mensen. Dus ik heb hoop. Er is hoop voor de wereld. Tenminste heb ik mensen die echt iets leuks willen doen met hun leven. Heel leuk. Oké. Fijne avond, Farida. Tot ziens, mensen. Dankjewel. Tot de volgende week.